Nou, de vorige keer spraken we er al over, maar hij is nu klaar, de clip. Het is gewoon klaar. Ja, en het is uit, het liedje. En ik zei het de vorige keer ook al, ik ben echt een blij mens. Want de single wordt enorm goed ontvangen. En ik wil de fans daar eigenlijk wel heel erg voor bedanken. Alleen door hun kan een liedje een hit worden. En als ik merk hoe ze in het land het liedje meezingen en hoe ze me op social media steunen in alles wat ik doe, ja, dan wil ik ze wel even rechtstreeks in de camera bedanken, ja. En dan zien we jou in de clip rijden in een stoere auto. En dan denken we van, is dat jouw auto? Nee, was het maar waar. Nee, ik heb de Arctic Challenge gereden naar de Noordpool. En toen werd ik gesponsord door Cor Millenaar. Mochten we ook een auto lenen. En wij zagen bij hem die cabrio staan. En toen heb ik al gezegd, als ik ooit een clip in een cabrio moet doen, wil ik die auto lenen. En dat mocht weer. En als we heel goed opletten in die clip, dan zien we op een gegeven moment files met auto's achter jullie rijden. Ja, ik reed niet zo heel erg snel hoor. Het was wel een beetje, ik vond het best moeilijk. Want bij bepaalde shots zat er een camera op mijn motorkap. En ik kreeg van de regisseur te horen, je moet wel in de camera kijken. Ik zei, ja, maar ik moet ook op de weg letten. En dat is niet makkelijk, maar ik vond het een geweldige ervaring. Ik weet eigenlijk niet of ik het mag verklappen, maar ik ga het toch stiekem doen. We zijn bezig met een duet tussen Frank van Etten en mij. En ik ben daar wel gigantisch trots op. Frank ken ik al een tijdje als artiest. En sinds januari is hij mijn manager en mijn boeker. Er is een band ontstaan en toen hij zei, ik wil met jou heel graag een duet doen. Toen dacht ik, nou, oké, ik hou me maar even rustig. Maar ik sprong een gat in de lucht. En we zijn wel concreet bezig ook met een album. We willen gewoon goede liedjes bij elkaar verzamelen. Dus ik kan nog niet zeggen wanneer die uitkomt. Maar ik kijk eerst heel erg uit naar het duet.